Een turbulent ier van Wietse Hoekstra, beter bekend als Curvilicious Diamond. Hij spreekt van een pittig ier. Wietse is fulltime aan het werken als drag queen en had enorme stappen zetten in de social media wereld. Door zijn bekendheid kwam er ook een soort op hem aan. Het had natuurlijk altijd invloed op waar je mee bezig bent, omdat er gewoon dingen binnen wat te meiden had, maar die werk waar die zelf sterk van maken als en werd orenmeesting iets van fine. En tuurlijk doet hij het wat, maar het jouwt hij eigenlijk alleen nog maar meer motivatie om meer zien te laten dat het wolwurig is wat we doen. Acceptatie is net belangrijk, maar respect wel. En als je respectvol met je omgeeft, dan hoeft die acceptatie net te komen. Want dan ben ik meestal die kan het net accepteren. We zitten bij geloofsovertuigingen, et cetera. Dan kan het net, maar die mensen hebben vaak wel respect voor die. Maar toch alle bekendheid rekken Wietse zijn agenda in 2023 tegen vol en reizigen er heel Nederland terug voor shows. 2024 belooft dan ook een ier te worden dat zijn succes nog groter wordt. Het is proppen eigenlijk werk, krijg zoals dit hier steeds maar. En dat wil ik eigenlijk wel een beetje voorkomen om een beetje meer om mezelf te gaan denken. Want ik had dit hier wel gewoon schepje erbij en nog een schepje erbij en nog een schepje erbij en nog een schepje erbij. Want ik dacht, ik kan nou net stopje, ik mag nou terug in. Maar nee, hier moet ik wel een beetje om mezelf beginnen te denken, want anders dan komt het net door. Van proeken plakken, hond in de make-up. Het is alweer net in 4 minuten klaar, maar voor hem is dit alweer de moeite waard. De meesten aan het einde van de jaren die blij binnen en die het leuk vonden en die bij die komen en die gewoon een compliment houden van dat doet het van mij. Weet je wel, dat meesten bij mij komen en zeggen van dit is gewoon fantastisch en daar doe ik het voor. Dat is het hele ding. We zijn in Vleen. We zitten inmiddels in Oostenrijk. Ik ben hier aangekomen op een piste. Skiën kink naar daar zeg in het slieden. En de herten die komen aan. Het leven is net altijd lieke normaal voor Wietse. Zijn vrouw zit soms op een kop en is alle dagen weer oors. Die sliepen en jongens werken. Dat is gewoon eigenlijk mijn patroon. Ja, het is ook een beetje een omgekeerde wereld, zeg maar. Ja. Meestal laat ik thuis kom uit Amsterdam, dan staat de pasbezorger van de krant al bij u onderdoor. Dan zeg je, nou, goedemorgen, werk, en dan ga ik op bed. Een droom dat Wietse neer van tocht hier, dat het een echte baan wilde zoeken. Ik hier altijd dacht van, nou, het is leuk om er wat nice te doen, of voor in het weekend, eens even een zaterdagje, even een leuke showtje of een bingootje, maar het is tegenwoordig tussen de 4 en 5 dagen in de week. Dus het begint op fulltime werken te likken. Curvilicious Diamond. Het staat eigenlijk voor Curvilicious is all kwart van curves are delicious. Want ik ben natuurlijk net de slangste die er bestaat in de wereld. Nou, en een diamond, nou ja, een diamantje, een ruw diamantje, dat het steeds meer oppoetst wordt. Ik denk dat ik aan het begin toch wel een beetje dacht van, vind mensen het wel leuk genoeg, ben ik wel leuk genoeg. Maar als dan op een gegeven moment die patroon er een beetje in haast, want nou ja, die bingo, de leest die zelf natuurlijk wat denk je zo aan, dit vind mensen grappig, dus dat broek dan de volgende keer weg. En dat een beetje werkt, zo bouwt eigenlijk een vers patroon op, waar het oren ding als verrassing tussen trodos. Dus bij mij orengrappen komst, of mijn orenopmerking, of mijn orenspeeltjes, of orenmuziek, orennoemers, zulke soort dingen, dat mensen denken van, het is net altijd hetzelfde. Het rent altijd een beetje oors, maar dat is een beetje wel de opbouw haast van, dit is een beetje hoe de Janne Verin gaat van diezelf, zeg maar. Dit is een beetje wat het idee hoe ik het heb wil, zeg maar. Nou ben ik hier klaar. Ik ga me nog je wat tussen die crispy en nep ding.